Dwijlen 2018. De Peerstal, Het Heugske, Carré en Café Ronkestein. 4 kroegen, maar één doel, één groot feest. Schief, trek, bloos, klep. Schief, trek, bloos en klep. Ziegenzagen, ziegenzagen, hey, hey, hey. Wat een titanisch feestje. Het is fantastisch. Iedereen geeft meer van de kaart. Dit is titanisch. We gaan door in volle vaart. Ruiverse Dweilers, namens VVDZH, bedankt.